eens te vertellen? Squallen. Wat is het? Squallen. Nou, squallen? Wat voor squallen is het? Rooster. En hoe oud bist? 4. Oh. En hoe is het dan? Dan ja. En vies het jullie hest als net hoor? Nog maar, ik is straks naar de koe. Oh ja? En wat is het dan? Zo, gaat eten. Patat eten? En ik zit op iets ratje. Oké. Maar wat is het net hè dan? Nee? Vies net zo lekker. Ik vind patat lekker. Oh, dan vies patat lekker. En wat vies nou meer lekker dan? Ballen en eierpas. Ballen en eierpas, ik? Ja, en kipvlees. Oh god, ik nog.